mogelijk helemaal verder. Dan is dat een beetje een reële trigger. Ja. Als ik de geschiedenisboeken erbij pak, dan komt hij naar mij ervoor in de Brio-race. Ja, zeker. De eerste 10 hier, hè? En toen ben we ophouden. We kwamen de beide dochters in al iets bij en toen gaan we op een gegeven moment een punt achter zetten. En toen een paar jaar later de boord op de wal kwam, die had de trekking in de binnenlijn. En verleden die had hem maar oppakt. Herman die vregen me, hij zei, is wat een idee om met jubileum mee te doen. Ja, dat viel van mij een beetje stak achter door een borden erop te knappen. Dat zouden we aan. En dan is het weer weg. Dat is helemaal wordt. Dat is nou dus misschien wel een heel apart moment dan. Ja, het is ook een heel speciaal moment, want hij is uit werk en er kwam die vraag en wij zeiden niks van ja, we hebben altijd gezegd, wat zou toch mooi wezen als we nog eens een keer bij mij dran kennen. Nou, hij heeft het boord echt prachtig opgeknapt en we gaan er zin aan. We hadden deze boord kennenleerd als een boord die het voorin zielt. Ja. Hoe komt dat jood? Nou, hoop. Werden we natuurlijk. Dat hopen we. Daar geven we voor. Daar geven we voor. En hout niveau. Die gaat helemaal verder. Dat lijkt het aardig. Ja. Wacht even. Oké. 3, 2, 3, 2, 1. Het lijkt erop dat je hem kreeg jubileum kregen had. Ja, juist weer toch een beetje kritiek denk ik. Toen weer toch een dikke 4 en heel, met name op de media. Maar de vooruitzichten waren hartstikke mooi. Nou, wat ik heel bijzonder is, dat is de Brio race die start met dit soort vaderwien. Er is een barn, denk ik, in heel Friesland of daarbuiten. Die vaderwien start met zoveel boten aan de lijn. En het gaat gewoon fantastisch. De deelnemers hebben zoveel discipline. We hebben het mooi indeeld en het gaat gewoon geweldig. Zwemvest? Zeker een speciale plak, je bent een mooie vrouw op steen en een naaide vrouw. En wij denken, je hebt er aan de kant. Het is wel leeg! Yo! Hoi! Hey Kramer! Je hebt niks. Hey, nee. Met de knap.
mooi te lang. Ja. Net ongevaarlijk. Er maakt niks meer in. Zullen nog wel eens komen dat we de helm op dat de plicht nog helm dragen. Die is een fan van. En zij weten wat het wordt, ik in jacht halen. En dan hoofd dat zou die Strak man. Strak hè? Hey, hoi. Ja, kamer de halt is heet. Ja, ik denk maar op. Dit is wel een vlakke vlak, maar ja, je ziet het net. Ik heb het net niet scherp. Krijg van de Slijtermaar Maarten Brutte Meest. Er zitten wel een paar dwarse basjes in, maar je kan er net in zien en achteraf wordt er toch wat meer inwetteren dan we dachten. Er is ooit al eens na je meest opkomen, ja. Ja, een van de jaren moet er toch wel wat
wat foutgang binnenin, denk ik. En hij knapte. Nou, en potverdorie, we binnen sleert dan net uit. Het is even een flinke poester erin en klaboom. Einde oefening. Nou ja, geen grote kaart. Maar nou mensen erop en takken meer mooi? Nou, dat is nou wel, ja, het mag nou, hè. We wisten het eerst nog net wat we zo'n op de nij van die, maar ja, nou, we kunnen ze net ophouden of zo. Maar takken meer weg. Hoe mooi is het om zo'n wedstrijd juist als eerste binnen te komen? Oh, dit is wel echt speciaal. Voor mij, wij winnen echt uw brandmission, dat we dit echt winnen worden. Dat weten we dan net, maar heel veel polyvallenklassement. Dus die moeten we heel graag winnen. Zij is hier mij die in en zij is keer de eerste. Hoe kan dat? Nou, dat weet ik eigenlijk niet. Als we dat kennen, ja, een beetje geluk denk ik. En alles meepakken wat er te pakken is. De boel goed vallen worden hebben, een goed team. En ja, je moet nooit een moment verzwakken. Ja, nou, daar had ze weer wel terug.